En eindelijk was het dan zover. Veel inwoners van Wansum hebben er jaren naar uitgekeken. De nieuwe rondweg werd afgelopen zondag 6 september geopend. Ja, hij is open. We hebben met z'n allen het gevierd dat het mooi open is tussen Oost en West en de verbinding. En ja, dat is prachtig, hè? Ik woon zelf aan de grote weg in de buurt. Dus ik hoop dat we rust krijgen in het dorp. Ja, dat wordt natuurlijk een stuk rustiger. Bij het aantal verkeersbewegingen die gaan minimaal met de helft terug. En het zwaar verkeer gaat over deze weg. Dus dat gaat niet meer over de oude N270 die midden door het dorp liep. Dus dat wordt een gemeentelijke weg waar juist de auto's gast zijn en waar meer voor voetgangers dan fietsers is. Dat de brug in de rondweg Lienebrug heet mag inmiddels wel duidelijk zijn. Maar de rondweg zelf heeft ook een naam. De Boomkunstweg. Oh, dat was nieuw voor mij. Dat heb ik nog niet gehoord. En die moeten van vroeger uit moet hier ergens een boomkesweg geweest zijn. En dat heb ik gehoord en daarom is dit de Boomkesweg. Nou, deze naam komt voort uit de historische kaarten. Blijkbaar was het zo dat in dit gebied de bossen eigenlijk er waren, de Nieuwlandse bossen. En de weg die daar liep, die noemde men toen al aan de bomen. En daar is de Boomkunstweg van afgeleid. Rondweg geopend, naam onthuld. Een belangrijk moment in de planning van de gebiedsontwikkeling Oijen-Wansum. Kijk, we hebben in zo'n groot project heb je altijd van die momenten die je echt moet halen. Wil je weer door kunnen met je project. Je moet zich voorstellen, als voorbeeld, we hadden natuurlijk de kade die je maakt in de haven. Als je die kade niet maakt, kun je de landhoofd van de brug niet maken. En als je die maakt, kun je de brug niet maken. En als je de brug niet hebt, kun je de rondweg niet maken. Als je dat zo op elkaar ziet, is het natuurlijk nu de rondweg open. Dus dat is eigenlijk een hele belangrijke mijlpaal, waardoor je eigenlijk ook echt naar het einde van het project kunt nu. Dus ja, zeker, grote mijlpaal, ja. De plannen voor een weg rondom de dorpskern dateren al van de vorige eeuw. Vroeger zou de brug komen over de Broek. En dat was in de jaren 60, denk ik. En dat plan is toen niet doorgegaan. En er kwam steeds maar een ander plan. En ineens kwam dit plan opproppen. En dit plan is dan de noordelijk van het dorp gelegen nieuwe rondweg met brug over de haven. Ja, die brug is wel heel erg belangrijk. Als je daar al met z'n allen 40 jaar over spreekt, van dat zouden wij graag willen. En vandaag is de dag dat die wens eindelijk in vervulling gaat. En niet zomaar, maar echt een kolossaal bouwwerk natuurlijk, waar ongelooflijk hard aan gewerkt is, heel veel geld in geïnvesteerd is. En uiteindelijk zorgt het er toch echt voor dat ook Wansum nou gewoon weer het dorpse karakter terugkrijgt. Het verkeer eruit, in ieder geval een fors stuk minder. En dus het is een feest vandaag dat dit geopend is geworden.